Leuk dat het nieuwe schooljaar is begonnen, maar heel gemakkelijk ging dat niet. Scholen hebben zich in allerlei bochten moeten wringen om de roosters rond te krijgen. En verder in deze Zeeland nu. Woningoverval op klaarlichte dag. En wie herinnert zich nog de start van de Tour in Ritten? Goedenavond. Het piept en het kraakt in het onderwijs door een tekort aan leraren. Voor de vakantie kondigden scholen aan dat ze daardoor mogelijk lessen moesten gaan schrappen. Zover is het niet gekomen. Alle lessen gaan voorlopig door, maar dat kost wel steeds meer moeite. Terwijl de lessen weer zijn begonnen bij het Lodewijk College in Terneuzen, moesten er wel nog wat vacatures worden ingevuld. Ik heb ook al meteen op de eerste maandag sollicitatiegesprekken kunnen plannen. En het ziet ernaar uit dat we eigenlijk toch alle vacatures gaan kunnen invullen binnen nu en een paar weken. Dus het valt mee uiteindelijk voor het Lodewijk College. Maar het opvullen van vacatures en het maken van het rooster wordt wel ieder jaar moeilijker. Dat is nu inderdaad wel nieuw. Ook vorig jaar hadden we net aan het begin nog niet alle lessen ingevuld. Ja, en je moet daar een oplossing voor vinden. Dat komt deels door het lerarentekort, maar ook door veranderende tijden. Wat we wel zien is dat docenten vroeger misschien toch heel lang bij dezelfde school bleven. Misschien is dat ook wel breed trouwens hoor, in andere sectoren ook. Dat mensen veel meer van baan wisselen. En dat is ook iets waar wij denk ik mee moeten leren omgaan. Maar de puzzel om het rooster rond te krijgen is ook dit keer weer gelegd. En de lessen kunnen nu dus weer allemaal doorgaan. Ik praat erover verder met de verslaggever onderwijs, Jannes Goedbloed. Ja, Jannes, dit is het Lodewijk College. Hoe zit het bij de andere scholen? Nou, die geven allemaal aan dat de lessen bijna allemaal kunnen doorgaan. Hier en daar valt er nog een lesje uit, maar dat kan er weer later worden ingehaald. Maar het gaat in veel gevallen wel echt gepaard met veel kunst en vliegwerk hoor. Want ja, er zijn nog tientallen vacatures die openstaan. Maar dan kunnen de lessen wel doorgaan doordat bestaand personeel extra uren overnemen. Maar met andere woorden, het lukt om die lessen door te laten gaan. Maar de puzzel om die roosters rond te krijgen, die wordt wel echt ieder jaar lastiger. En voor welke vakken is dat dan het lastigst? Bij het Lodewijk College hadden ze heel veel moeite met Engels. Bij het CSW in Middelburg met Frans. Maar ik heb ook bijvoorbeeld gehoord dat natuurkunde, aardrijkskunde en Duits vaak moeilijke vacatures zijn om op te vullen. Ja, en dit is wel echt iets van de laatste jaren, hè? Ja, zeker. Want een paar jaar geleden was het nog heel gebruikelijk dat in april of in mei dat dan de leraren wisselden van baan. En dat in juni het rooster van volgend schooljaar al klaar lag. Ja, dat is nu echt niet meer haalbaar. Nee. En hoe komt dat dan? Ja, je hoorde het net al, het heeft te maken met een tekort aan leraren bij bepaalde vakken. Het heeft te maken met een andere werkmentaliteit. Maar volgens de directeur van het Lodewijk College heeft het ook te maken met bepaalde platforms zoals LinkedIn. Mensen worden door allerlei platformen ook benaderd of zien snellere vacatures misschien op andere plaatsen. En dat maakt het misschien makkelijker tegenwoordig om een nieuwe baan te vinden. Dat zou ook kunnen. Docenten worden bijna weggekaapt van de andere school, zou je bijna kunnen zeggen. Ja, nou, ik denk dat dat in Zeeland nog wel meevalt. Maar je ziet in de landen wel dat bepaalde tekortvakken worden gewoon hogere loonschalen aangeboden. En dan maken we het elkaar wel heel erg moeilijk. Dus ik zou ervoor willen pleiten dat we dat niet te veel gaan doen. Want uiteindelijk vissen we allemaal uit dezelfde vijver. Dus ik hoop dat we die kant te veel opgaan. Gaan wij die kant op hier in Zeeland? Nou, daar lijkt het niet op. Tenminste hier in Zeeland dan niet. Want de Zeeuwse scholen die zoeken juist steeds meer de samenwerking op om samen meer docenten naar Zeeland te halen. Kijk, zo kan het ook. Dankjewel, Jannes. 2 mannen hebben vanmiddag een woning in Terneuzen overvallen. De daders zijn nog niet gepakt. De overval was in een woning aan de Dinkelstraat tegen 2. Er was iemand thuis, maar die raakte niet gewond. Er is een en ander buitgemaakt, maar de politie wil niet zeggen wat precies. 2 auto's botsten op elkaar vanmorgen op de Bernhardweg West. De weg vanaf Middelburg naar de Westerschelde-tunnel. Dat gebeurde in de ochtendspits en zorgde voor lange files. Volgens de politie was een van de bestuurders onwel geworden achter het stuur. Niemand is gewond geraakt en inmiddels gaat het ook weer goed met de onwel geworden bestuurder. Aldus de politie. Sinds begin dit jaar is lachgas verboden en het kabinet hoopte dat hierdoor niemand meer lachgas zou gebruiken. Maar niets is minder waar. Het verschil is alleen dat de lege lachgascilinders nu niet meer netjes tegen statiegeld worden ingeleverd, maar dat ze tussen het huisvuil verdwijnen. Met alle gevolgen van dien. Sinds een week is het daarom ook toegestaan de cilinders naar een milieustraat te brengen. Nou, hier is onze gasflessenopslag en hier hebben we dus de
De lachgasflessen, om deze flessen gaat het. Die komen elke dag bij ons binnen. Er staan er nu een stuk of 5, 6. Nou goed, het is een van de 13 milieustraten. We hebben dat over heel Zeeland. Ze worden overal nu al ingeleverd. En daar is de Zeelse reinigingsdienst blij mee. Want als de lege cilinders tussen het huisvuil worden weggegooid, kunnen er gevaarlijke situaties en schade aan de vuilniswagens ontstaan. Ja, als dat gepest wordt en er tussen de krak pest komt, dan explodeert dat tankje. Het is een gasdrukhouder, die kan ontploffen en ja, die veroorzaakt dan onmiddellijk brand. Ook in de afvalfabrieken ontstaan levensgevaarlijke situaties door de ontploffingen. Nog los van de financiële schade die volgens Marinissen in de miljoenen loopt. En het probleem is door de afvalbranche zelf moeilijk op te lossen. We zien het natuurlijk vaak niet. Als het gewoon in een ondergrondse container gaat of in de kliko bij iemand thuis, in de mini-container thuis, ja, dan zien we het niet in de huisvuilauto. En dan komen we er helaas pas achter als het bij de afvalinstallatie zit of als het onderweg verkeerd zou gaan. De overleggen met de betrokken ministeries hebben tot nu toe niets opgeleverd. Daarom roept de afvalbranche vanaf vandaag actief op om de lege lachgascilinders echt alleen bij de milieustraten in te leveren. Een beetje tegen het kabinets- en Tweede Kamerbeleid in, want die vinden eigenlijk dat we er helemaal niks over mogen zeggen omdat het strafbaar is. Maar ja, we zitten wel met de moeilijkheden en de risico's van onze medewerkers. Dus wij worden nu in de sector opgezadeld met een probleem wat veroorzaakt wordt door die wijziging in de opiumwet. En ja, we gaan dus toch communiceren ter bescherming van onze medewerkers en ter voorkoming van die enorme schades. Vanaf maandag begint de Zeelse campagne met deze boodschap. Iedereen die iets met lachgas doet, we promoten het absoluut niet, stop ermee, want het is strafbaar. Maar als je het dan doet, lever het netjes in. De finish van de Tour de France in 2015 op Neeltje Jans, die is bij veel mensen bekend. Maar dat de Tour de France voor vrouwen ook ooit in Zeeland is geweest, zijn zelfs wielerliefhebbers vergeten. Vandaag is het precies 30 jaar geleden dat die Tour in Zeeland begon. In Ritten. Op woensdag 1 september 1993, dat is deze maand dus 30 jaar geleden, gaat de Tour de France voor vrouwen hier van start in Ritten. Met een korte rit. Het gaat om een proloog over een kilometer of 5. Door de polder via de Westhoekweg naar de Oosterhavenweg in Vlissingen, waar de finishlijn uiteindelijk getrokken is op het terrein van de Oda-lijn, de veerdienst naar Engeland. Oda-lijn was toen een van de sponsoren van de Tour. Dat de Tour voor vrouwen hier van start ging, staat niet bij iedereen meer op het netvlies. Zelfs niet bij mensen die dicht op het vuur zaten. Zoals Rinus Verboom uit Goes, die jaren in het vrouwenwielrennen actief was. Ja, om eerlijk te wezen, daar wist ik eigenlijk helemaal niks meer vanaf. En toen ging ik googlen en toen zag ik, oh ja, die namen kwamen me bekend voor. Het was voor mij inderdaad al een beetje een vergeten Tour, want toen je me belde moest ik echt goed nadenken over, oh ja, waar ging dat ook alweer over? Is het een beetje een vergeten Tour de France? Jazeker. Om aan beelden te komen trekken we naar Serehoek, naar Rinus Rijk, die als wielerliefhebber en amateurfilmer erbij was. Zoiets dat zocht te krijgen rechtop bij dat er iets was. Maar je ging vaak filmen. Ja hoor. Zoiets pakken kon ik mee. Nou, best wel bijzonder, hè? Want dit zijn bijzondere beelden. Ja, dat is zo. Maar ja, daar denk je dan niet over. Hè? Nee. Het is dat toevallig op een bandsteen. Weet je er ook nog iets van die dag, toevallig? Nou, nee, dat is een beetje te lang geleden. Ik heb al later gezien dat er toch wel wat discussie was over die Tour Féminins destijds. Want er waren er 2, hè. Er was er 1 een paar maanden daarvoor al. Dat was een soort alternatief. En de echte rechten van de Tour Féminin die zaten bij de Société de Tour de France. Dat was dan deze Tour die ook in Vlissingen startte. Dat was eigenlijk de ronde van de EG, want de EG was hoofdsponsor van die Tour. En volgens mij had de EG tegen de Société gezegd van je moet zoveel mogelijk landen van Europa aandoen. Ja, al bij al was het denk ik een beetje een gedrocht van een etappeschema. Waardoor ook heel die Tour niet veel uitstraling had. Na de proloog vertrekken de rensters met de Oda-lijn naar Engeland, waar ook nog een etappe gereden wordt. Daarna weer terug met de boot voor nog een rit van Vlissingen naar Tilburg. De dan 23-jarige Leontien van Moorsel wint die Tour de France 3 ritten. Overigens niet in Zeeland. En de zege in het eindklassement gaat naar de Belgische Heidi van de Vijver. Dat was een renster, die zat er net onder. En Van Moorsel heeft nog een aantal jaren moeten knokken met Gianni Longo toen in die tijd. Dus nee, dat waren wel toppers. De editie van 1993 was toen voorlopig de laatste, omdat de belangstelling onder sponsoren terugliep. Ja, ze wilden eigenlijk de aansluiting maken met de mannen, maar daar waren ze helemaal niet voor klaar. En dat was eigenlijk jammer. Dat is toen niet gebeurd. Was het wel achteraf gezien heel bijzonder dat deze wedstrijd naar Zeeland toe kwam? Ja, achteraf gezien wel hè.
Achteraf gezien is het inderdaad toch een beetje de grondlegger geweest van de huidige Tour de France voor dames. Tegenwoordig is de Tour voor vrouwen weer terug, ook live op televisie. En misschien kunnen we ergens in de komende jaren zelfs een Zeeuwse winnares verwachten in de Tour. Want vandaag heeft Shirin van Anrooy uit Capelle namelijk de allereerste jongere editie van de Tour de France, de Ronde van de Toekomst, gewonnen. Dus dat belooft wat. Het was vanmorgen een natte bedoeling in Zeeuws-Vlaanderen en rond de Westerschelde. Meer naar het noorden viel het mee met de regen. En vanmiddag waren er zelfs een paar opklaringen. Maar helemaal droog bleef het ook niet. Het werd 19 tot 21 graden. Morgen kan in de ochtend een bui vallen. In de middag zijn er ook zonnige perioden. En de dagen erna is het zonnig en dan gaan de temperaturen langzaam weer omhoog. Het lijkt erop dat we nog even gaan nazomeren. Meer daarover in de app en op de website. En dit was Zeeland Nu. Een fijne avond en een heel goed weekend gewenst.